Op sommige momenten zie je lijkt mentaal geblind doet, maar ook op de kille winterdagen moet je achterlicht zo terug aan manoeuvreren door de digitale remboe en niet juist maar overleven op chocola en centkoeken. De snelwegen trekken meer en meer op schatsbaan. Hedendaags zijn er nog maar weinig dingen die vaststaan. Juist om het seizoen deze gril komt en toe en staan. Ik voel het aan het topje van mijn neus en mijn oorlaan. Er is sneeuwkomst, of toch een beetje, maar de 7 dwergen zorgen niet zo goed met voor sneeuwwitje. Ze sprookjes in verleden dit. Nu hebben we Netflix en uit niet hebt moet je geen zorgen maken, want je mist niks. Bezighoudingstherapie die eigenlijk niet therapeutisch werkt, maar juist het slaafsgedrag van de meute sterk. Iedere serie had hetzelfde doel en onderwerp. Ook als de meisjes op passief kregen als ander onderwerp. Man tamme programmaatje, flauwe brood en speelfilms. Je ziet blootgesteld aan constante observatie en een massa propagatie van onethische verhalen. En het laatste van de maand kun je amper rekening betalen. Dat dus zeker niet betalen voor onze eindste teleurgang. De-abonneer je en heeft het echte leven voorrang. Luister niet naar klootzakken, zowel je kleine kringen tot hij met je mond veel tanden staat. En alleen is zwingen nog een echte optie is de grootste missen zit hem in het feit dat er veel korting is op al die opgefokte shit. De lobbyist is opgekrikt door die voor het volk beslist. Dus zit je plots met weinig forse in de ochtendspits en elke dag pees je van morgen gaat het anders. Maar pezen leidt maar zelden tot effectieve verandering. We schuiven tot zo verder. Nog morgen overmorgen overmorgen komt het goed. Maar morgen is niet iedereen gegeven en toen zit je door je titel lang verstreken op de laatste dag dat telt. Nog eens aan het wachten op een dag dat er vandaag aan het vervagen in de winter van je leven.